Uare was shit wat daar hiege wat viddag aan de studio CBBC alappe. Biatchen Christiane Gaar agus Patrick Pesan. Agus Mara Heuler wat Christiane Gemma Gaar agus wat Patrick Gemma Triek na Fesan. We gaan kluche le routen nach begoorja agus we Christiane en honie skiplocher as jij, gus na ga ik trot van studie. Lagus Patrick is meewag van jerga. Jega stach aan studio agus hoosja is stielder Etienne Koyach en macha buikes even de woord. Rui Christiane is stach de goede ek pilar behe. Is waar je tasje geskiplocher nu de hoosje tenen te stach. Gonneki, ne va Patrick de janu agus garoi ietsje tolletje. De had dolle show. Halwan is uit nach gekorheid de janu mesmer show hooti. Get nach ro Christiane Kali an jaar garoi is een ietsje kere Patrick van. Agus gaak shoi fadocking Gemma Bronoch. Va Patrick de gode faddoch ne de hanik teneth is stach aan studio ach ne de galavi lema mag. Huka peper in hij wiek en mag voor koelde grime agus hoosje het chilek al pies en bikkige fucking aach. Gemi os nog gas en hij teneth ik in jara vinnet ses gonneki ne wat dol. Patrick shep hes aan 100 en husse wat klich lenne heji en koyach kujach geinigi. Wat kolles gemakje toch het Patrick agus gruima gaan. Wel hoe teneth gaan nooit usse ne seitig ikke koel ruimse agus koel die Christiane en nog. Wat Patrick gefaddoch in gemat hoorsoch ach wat fissike geme a gare hene van. Agus ich Christianes teneth ne seitig fat. En jedig.